Alles is ontstaan uit dierenliefde. Ik vond beesten, honden vooral het leukste wat er eigenlijk is voor mij. En daarom hebben we deze speciaalzaak opgezet 30 jaar geleden. En we willen uniek zijn in bepaalde concepten. Zoals bijvoorbeeld de dierenspeeltuin, de doe-het-zelf trimsalon, de Olympische Spelen voor knaagdieren, de wasstraat, spaarcrematieplan voor huisdieren en ga er maar even door. Dit zijn dingen die u in heel Nederland niet kunt zien. Dus ik denk dat wij de Dierenspeciaalzaak 2016 kunnen zijn.